Op nummer 5. En dan mijn nummer 4. Dan mijn nummer 3. Dan gaan we naar uw nummer 2. En dan tromgeroffel op uw nummer 1. Nou jongens, dit wie uw top 5 van uw vakanties van de Aronijeren of uitjes. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Joet weer een nieuwe top 5 van chits. En deze keer van vakanties die we de Aronijeren die hebben. Want ja, we houden van alles meemaken in de trein dat we nou vloggen. En we hadden op heel veel leuke plakjes west. En ik kreeg laatst de vraag van waar maar we nou heen op vakantie en waar wie dat ook alweer. Nou, ik ga mijn top 4 van de Aronijeren op papier zetten. Eigenlijk mijn echte nummer 1 zit er net bij, omdat we de Aronijeren net op wintersport west binnen. Want mijn top 1 vakantie is toch echt wel wintersport. Maar dat ben we net west, dus ik ga een andere top 5 geersteld. En die ga ik nou met je tronim. Ik zou zeggen via het net te abonneren en te liken. En hier komt een nieuwe top 5 van chits. Op nummer 5. Op nummer 5 ga ik uw vakantie met de camper naar Makkum. U zei met me een camper en die mogen we mij gaan. En we zijn van nou, zullen we een weekendje even een beziekje. En toen ben we met de camper naar Makkum west. Nou, IJs heel dichtbij, maar wat hebben we een schitterende mooie vakantie gewoon. Het wie echt wel heel mooi, want zaken kwam daar een jonkje in en daar wordt het er nou nog heel tijd volgens mij. En hij voetbalt dus wel eens in, dat jonkje komt uit Dokkum, Emma. En ja, dat wie toch echt wel een gouden vakantie, want ja, ik kan het wel vertellen, maar check maar even de beelden van uw vakantie met de camper in Makkum. Dat is vlog 466. Wil je hem de hele vlag zien? Check die dan even. Vlog 466. Vakantie in Makkum. Ja, ik zit de luifel even nu draaien. Ik heb hier de ramen onder zitten. Ik kan Ildo even een knipperke eraan. En Zaken die van nu wat een body. Gaat hier al wat vriendjes maken, dus die kan even voetballen. Juster had zo'n het. Wat zei je? Dat hoeft het schat pas net. Juster Jonne wie er nog een lasergame. Wie in je bench die in zo'n lasergame zet mij. Dus Zaken mooi met lasergamen. Dus die vermaakt hem wel. Nou, en Ildo die moet even 1 of 2 uurtjes koersen. En dan gaan we mooi even daar voor andere luifels zitten. Krijg wat. En met zijn huid helpen met de stoeltjes. Maar die maken we een bordje. Zullen we de stoeltjes opzetten? Oh, de lachjes hingen al. Wat romantisch. Ik ben al wat kwaad. Ja, die is er 12 afsloot gisteren. Ja. Nou, leuk toch? We hadden echt schitterend gewoon. Allereerst, zowel wie als Grutten als de band. En ik zeg altijd dat de band hun vermijdt wie als ouders zijn de ek. En dat was hier echt het geval. Het was net eerst een super warm, maar ja... Dat hoede ik net, dat wie droeg en we huis heel best vermaken. Dus zeker nog een keer van herhaling vatbaar. Oké, en dan mijn nummer 4. Op nummer 4 ga ik uw boordvakantie. Want eens, Jelke en ik gaan altijd al van jongs af aan met de boord op vakantie met uw ouders. En we vinden het beide echt prachtig. En we hadden, ik denk alweer Trailien, dat denk ik. Ben we met de boord terug Friesland gaan. En ja, dat is heel leuk, want ik zeg, trek de beelden even weer waarom. Maar dan wie Ildo gewoon nog een babytje, dus hoe schattig is dat? Dus check het even, het is vlog 100 dus dat je betekent van ik wil de hele vlog zien of u is vakantie op de boot. Vlog 100 hier komt ie. Lekker stukje ballen, man. Goed zo. Is dat het haar? Hoe smijt je de knakwasjes, jongens? Wat wie Ilda daar nog liet net, echt zo schattig. Nou ja, en zat je hem zeggen, hier we Roelof Jan mij van Zaken, dus die vermaken hem op en top. En ja, we gingen toen ik wel heel mooi gouden waarde bij, want op een boord is het toch wel lekker dat het een beetje zinnig waar is. Het hoeft ook niet net gleun heet. Maar ja, dit weer wel echt heel mooi waar. Dus zeker een hele mooie vakantie. Oké, dan mijn nummer 3. Op nummer 3 had ik dus vakantie naar Kroatië. Ik vond Kroatië echt heel mooi. Het was echt een schitterend park. Maar het wie voor mij persoonlijk wie het eigenlijk wat te heat. Dus ik denk dat het minder heat was hier dan hier er wel op instien. Maar hij stiert nou op nummer 3. Want het is meer eigenlijk gauw te heat. Ik hou net echt van het hele warme, broeierige waar. Maar
ja, het wie daar gewoon geweldig. En het wie ik wel heel leuk dat we daar Afina en Jelmer en Herman en Dirkje bij de band troffen. Dus we hadden echt schitterende week gewoon. Maar ja, de reden dat er net op in zit is dus vanwege de warmte. Maar ik denk dat Jelke en Sake en Ildo het wel op nummer 1 hadden staan. Dus ik laat je wat beelden zien van uw vakantie in Kroatië. Hier komt ie. Oh! Nou jongens, dit is toch geweldig. Wie een hele bittere reis, maar dit maakt het alles goed. Ik wil echt ongenieten. Hier weer we wel aan. We gaan heel druk op weekend gewoon. En dan is het een pittige reis, maar dan nou eindelijk lekker chillen. En teaser komen Afina en Jelmer met de band en hebben een dukje met de band. Maar dat is ook wel heel leuk voor zaken. Dan kan die echt gewoon lekker gaan staan. Nou, maar zit er nog wat hem voor meidje? Dan kan die band gewoon met lekker melk op watje. En kan heel dan mooi met Lois watje. En kan weer lekker gezellig zitten met Herman en Dirk en Jelmer en Afina. Nou, dat is wel een plus. Dus, maar voor nu is het ook wel even lekker. Even lekker op jezelf. Even tanken. Ik wil nog even genieten, jongens. Ja, ga ik net op volle zijn. Echt een prachtige camping. We gaan echt heel veel leuke dingen. Dus ja, Kroatië is echt wel mooi loon. Maar zoals ik zei, van mij dus een beetje te heet. Dus op een vromreis ben we toen nog in Oostenrijk geweest. Hebben we daar nog 2 dagen geweest. En nou, qua temperatuur vond ik dat echt volle aangenamer. En ja, qua natuur denk ik echt wel. Dus ja, het is maar krijg wij van horen. Echt van heel heet en warm horen is Kroatië zeker een ding. Oké, dan gaan we naar uw nummer 2. Op nummer 2 ga ik de vakantie staan naar Gran Canaria. Het wie u heid met hun 30-jarig huwelijk en ze zijn binnen in mei naar Gran Canaria. Hoe mooi is dat? Dus echt met de hele familie ben we de Hinnewest, maar dus al in het vliegtuig. Nou, alleen nog dat weer al een hele beleving. En ja, het enige jammer is, dat kun je me aanstek gewoon een vlog zien. Ik hier de vlogcamera mij. Maar die is des stikken gaan. En dat kreeg ik pas eigenlijk in de gaten. Toen ik bij thuis aan het uploaden ging, zeg ik dat al die vlogs misleren weer. Dus ik weer echt in tranen. Maar ik had toch nog een vlog bij meidje van al je foto's. En ik vertel je wat we die in haar. Dus gaan we toch echt misschien nog wel een uitgebreider beeld van onze vakantie daar in Gran Canaria. Dus check het maar even. Dit is vlog 234. Vlog 234. En je moet zeggen, dat krijg ik alleen op de stroomfoto's. Oh, ik ga nog een paar stroomfoto's trouwens. Wel heel schattig. Je weet wat mooier waren trouwens. Maar je moet zeggen, krijg ik al op die oorenstroomfoto's. Dat jaar haar hier heel mooi hier. Hier. Haar hier heel mooi hier. Het heeft. Check. We werden helemaal invloggen. Van mij had ze zo'n trekert hier zitten. Maar het is echt super mooi. Lois en Famke, wat ben dat popjes joh. Echt op praatjemakkers. Hier roepen ze om zaken. Roepen maar. Lois, roep zaken maar. Lois, roepen om zaken. En hier? En ik zie nog een filmpje. Daar rennen ze echt. Dat vermijdt ze hun dan heel lang bij. Maar daar hield hij het omheen rennen. En naar beneden. Dat is het eigenlijk. Nou jongens, dat is echt prachtig op Gran Canaria. Zoals ik zei, al die bandjes, bielkoor. En we zitten... Ja, net deun opgekomen bij de hoeskes. We gingen wel elke keer zeggen, hoeske dat weer heel lekker. Maar ik wil weer tegenbij dat de band onderling wil gewoon elkaar opzitten kon jaren en zaken. Dus ja, en hoe liets is daar nog, hè? Jongens, wat groeien die band toch goed. Nou ja, heel mooi Gran Canaria. Wie echt top. Zeker van herhaling vatbaar. Ik hoop dat we dat ooit nog een keer maar eens al weer zijds dwam. Vond ik echt heel leuk. Heel gezellig. En dan tromgeroffel op uw nummer 1. Ja jongens, we zijn al de simmervakantie bij naar Zweden geweest bij de camper. 3 hele weken lang hebben we een tour geweest en wat weer dat genieten. Echt, ja dan meestal ben je zo'n dagen of 8 dagen op vakantie of tenminste wij. En nu willen we dus echt 3 hele weken echt lekker voort. En ja, ik merkte echt dat alles voor mij aangleden en dat ik echt optimaal genieten kon van ja, de omjouwing. Wat is het er prachtig mooi en echt mijn temperatuur, net gleur niet. En gewoon de campings, maar echt de natuur. We hadden zowel op campings parkeerd en overnachten als gewoon in het wild. Meestal gewoon stingen en West-Oost. Nou, en dan stiesten we bij Marken, maar in uitzicht. Ja, ik kan het haast net vertellen, maar het wie echt zo mooi. Maar zaken zijn favoriet wie toch wel de campings. En ik had een hele leuke vlog van uw vakantie met de camper in Zweden. En dat is vlog 627. Hier komt ie. Nou, we zullen zo even omstroepen en dan aan een doek nemen in het water. Oeh, lekker, lekker.
prachtig. Echt een schitterende vakantie. Dus ja, ik neem net waar dat we ooit nog weer eens met de camper richting Zweden of misschien dan wel naar Noorwegen. Woen we nou eigenlijk echt wel heen. Maar er kwamen grote stwarren, dus hebben we toch betocht van dat doen we maar net. Maar Zweden is echt al echt prachtig. Een heel mooi land, heel groot. En echt weer hoe mijn peerhoorkens erin in de natuur wel heel oors. En ja, het wie gewoon goud worden. Dus een hele mooie vakantie. Nou jongens, dit wie uws top 5 van uw vakanties van de Aron of uitjes. Ik ben heel benieuwd, ben je wel eens op een van dezezelfde plakmesten van me wel eens hetzelfde die? Laat het dus weten. Of heb je misschien nog een hele goede tip van, hey, misschien is dit nog wel eens wat van je als gezin om dit te. Laat het even weten in de comments en waar wint, geven we de eerste volgende keer wel de hele tijd. Vond je het nou een leuke vlog? Ik zou zeggen, abonneer je, zet een blauwtong omheen en via net de chillen te downloaden voor die tablet als telefoon. Want night vlog. Hey hoi!